Mestoor, die is van het Limbo-project. Het Limbo-project, Esther, is geloof ik op wintersport of zo, hè? Meer dan de helft is op wintersport, inderdaad, ja. Maar leg even uit wie dat is. Er was Roger van Zunder, die zit heem in een studio van alles te bedenken. En dan gaat bij dich op een gegeven moment de telefoon, werkt het zo? Nou, Roger is inderdaad de frontman van Limbo-project. Hij bedenkt inderdaad alle liedjes, hij maakt ook alle liedjes. En als hij weer een ingeving of een idee heeft of een liedje klaar zelfs, dan werd het op de groepsapp gezet. Ja. En daar reageren wij dan op ons beurt allemaal op. Ja. Dus het kan ook zomaar dadelijk 2,5 jaar stil zien, bij wijze van spreken. Dat kan. Toevallig is het nu ongeveer 1,5 jaar ook vrij rustig geweest. Maar opeens dan is er weer wat klaar, werd de groep weer bijeengeroepen en iedereen is enthousiast. Hey, die shows waarin Elvis optreedt en zo, daar zingt dan duetten met lui, daar werd Elvis geprojecteerd. En het lijkt dan alsof er is. Dit werd ook zo gek, hè? Want toen ging ze een duet zingen met iemand die er niet is. Ik gewoon inderdaad een duet zingen. Het kerstliedje van Limbo Project is een duet. Alleen de zanger, Jean Stassen, die zit in Oostenrijk op dit moment. Ja. Dus die is er niet. Ja, vooral had je geprobeerd via Skype, maar dat is te veel vertraging, dus ze woedt het niet. Nee. Dat ging het niet weer. Dus ze geeft alleen, dat zou ook voor het eerst in die leven zien, dat ze alleen een duet gaan zingen. Ja, dat klopt. Alleen maar primeur, zei je in het Christliedjesconcours. Esther, jij dat liedje? Met kerst ben ik toes. Dit is Esther Snijders namens het Limbo-project, het Limburgs Christliedjesconcours. Live. Wat ze denkt, ik heb dich lang niet gesproken. Veel te druk en veel beloftes gebroken. En ik zie wat het met dich gedaan heeft. Kom hier, hier in mijn hand, kom hier. Donkere dag, ijskoude nachten, dich maakt het gezellig, zit op mij te wachten. En ik zie een traan in die ogen, kom hier, hier in mijn hand, kom hier. Die branje, de zorg van de baan. Ik heb dich gemist, goed genoeg tegen die gaan. Even gaat alles, vernemen niet toes. Kerst met Sint-Wier, brengt warmte in huis. Met kerst ben ik kerst ben ik toes. Ik zie dat het goed uit wat we hebben bekoud. Ik voel dat er rust is en dat het mij wel bevalt. Ja, ik zie 10 ogen die stralen. Kom hier, kom hier, hier in mijn arm. Kom hier, kom hier. De kersen die branden, de zorg van de baan. Ik heb dich gemist, goed genoeg tegen die gaan. Even gaat alles, vernemen niet toes. Kerst met Sint-Wier, brengt warmte in huis. Met kerst ben ik toes. Met kerst ben ik toes.
Ja, het Limbo-project op het Christleesjesconcours. Applaus. Esther Snijders als enige live. De rest zit in het duurske, want die zijn op wintersport. Esther, als ze wint straks, dan sturen we voor dich het pak kerstkrantjes op. Hè? Dan is toegewonnen. Spreken we bij deze af. Dankjewel, fijne dagen. Op de kerstmarkt kent